Hallo Back Legion en welkom bij mijn nieuwe part van God of War 3. We moeten nog 536 Red Orbs hebben. Dat was echt heel snel hoofdrekenen van mij. Dat was echt alles wel snel trouwens. Want dan kunnen wij een ding upgraden. Want we zijn 4000 Orbs nodig om onze Blazes of Exile te upgraden. Wat we wel kunnen upgraden is de Bow of Apollo. Maar Bow of Apollo. Die gebruiken we namelijk vrij weinig. Voornamelijk is het melee attacks en hack en slash werk en geen bow werk. Dus we gaan deze zometeen upgraden zoals we 4000 orbs hebben. Dat is de planning. Nou nog uitvoeren. Dus the ball of Apollo. Burn bitches. I know it's scrawled by a tortured soul. The melody, it plays on and will not stop. The voice sings of pain and loss. These things I know too well, but still can bear. It is when the voice sings of hope that I learn through anguish. A longing for that which I can never have. Aww. Komen we zo meteen eens weer iemand tegen, zo te merken. R1, open. See, kist. Goed zo, brave Kratoske. Ik hoor rare stemmetjes. Ik kan naar buiten kijken. Kijk, zo mooi. Zo mooi! Ik kan niet eens naar buiten springen, joh. Hier. Als dat nou, hè. Boom. Burn. Burn, baby, burn. Oh ja, dat gezang begint echt mijn strot uit te hangen. Nu was dit Minotaur Horn. Increase the overall item. Pawaike pasa, you have acquired a Minotaur Horn. Collect 2 more to increase your overall item power. Oké. Okay. Oh, yay! Stop met praten. Wat is dat? Muis! Staf, muis! Waarom kunnen wij een muis niet killen? Muisje. Waar ben jij, muisje? Yay, nog één fucking orb en we hebben 3600 orbs. Give me orbs, game. Give me orbs. Dat gezang is echt iets van hallo, meneer. Oké, dat was een leuke dansvoorstelling. Oh, wat nou weer? Oh, oh. Zij zitten iemand te aanbidden. Wie dan toch in vrede? Oh, harpies, maar dan anders. Hallo, harpies, evil harpies. Oh, fucking badass. We kunnen grappelen naar mensen. Waarom zouden we dat doen? Ik kan ook dit doen. Dat werkt ook in de lucht. Chop, chop, chop. Chop, chop. Ha, doegen. Oh, yeah, oh, ze zijn rood bezig. Auw. Hey, we gaan ook even die mongols killen daar. Auw. Niet lief. Staf, mongols. Haha, sucks to be you, vogel. Ik heb dodge geleerd, fuck jou. Hoi, hey, jullie daar boven in de lucht, hè. Ga. Kom hier. Oh, dacht dat dus niet, hè. Zo, body slam. Hey, nog meer? Oh nee, een rood lampje! Misbush. Yay! Red orbs genoeg. Wat ben ik blij. Bang. Oh ja, dan moet je invullen zo. Je vult dat op die manier in. Dat is wel vet. Increase damage in Cyclone of Chaos. L1 plus vierkantje. En in de lucht kunnen we ook Cyclone of Chaos doen. Een nieuw Golden Fleece counter. We kunnen Argos Ram parry. Dus we moeten, als de enemy slaat, op een bepaald moment moeten wij precies gaan blokken. Dat is een parry. En dan op vierkantje drukken. Yay. Unlock. Spirit of Hercules, Valor of Hercules, Athena's Wrath, Evading and Army of Sparta. Dan moeten we 7000! Dan moeten we heel veel puntjes hebben, zo te zien. We gaan de bow upgraden. Weet je waarom? Omdat de bow maar 2 levels heeft. Die stipjes eronder, dit ding heeft 5 levels. Deze met 2. En het is op zich wel handig om misschien de bow te gebruiken, maar ik ben niet zo van de bows.
Oké, die gaan wij dan naar rechts toe. Hij heeft trouwens echt een pijpmond van hier tot Tokio. Moet je kijken, zo'n grote opening. Oh. Damn, dude. Kunk. Feed me. Orbs en andere zooi. Kijk eens, wat een mooie waterval. Zo mooi. Vliegt er ook even bij, hoor. Oeh, fuck. Damn. Damn, Kratos. Dat was ik nog maar net. Klim. Sta op aan wandel. Naar boven, dank u. Shimmy, shimmy, shimmy. Naar beneden. Oh nee, niet. We springen keihard daarheen. Oké. En nu naar het plafond. Ik had hem door. Ja, ja, ik had het door. We moesten naar het plafond toe. Dan moeten we zo meteen een keer droppy droppy doen. Nu ongeveer. En jump! We kunnen naar boven, maar we kunnen ook naar beneden. En wat is beneden? Helemaal niks. Dit ziet echt heel stom uit. Tok, tok, tok. Wat we beneden kunnen, weet ik niet. Oké, we gaan naar boven. Judges of the Underworld. Ze hebben allemaal een ketting vast. Dat is niet lief. Laat die ketting los, jongens. Oh, kijk, een wit stipje. Wat beweegt. Wat glinstert in de nacht. Eigenlijk is het overdag, maar dat maakt niet uit. Het glinstert in de nacht. Jump. Hoppa. Wee. Hoppa. Oh, oh. Vlieg. Oh, damn. Dat was close. Elke part heeft trouwens een dierennaam gehad. Bedacht ik maar later. Elke part. Er zijn er maar twee parts geweest, maar beide parts hadden een dier iets. Dat was een zeepaardje en een hondje of zoiets. Weet ik veel wat het was. Ik weet dan niet meer wat ik ervan had gemaakt. Oh, kistje. Exploring is heel erg belangrijk in deze game trouwens. Echt heel erg belangrijk. Ogre Eye. Ja, Gorgon Eye mag ook. Je krijgt ze op volgorde. Wat we nou als volgende zouden moeten krijgen is dus een feather. Als we weer een feather krijgen is het goed. Als wij dat andere ding krijgen, die tooth of zo, wat het ook was. Dan hebben we iets gemist. Dat is op zich wel chill. Dat je het aan die manier een beetje kunt zien van, hé, ik heb wat gemist. Of hé, ik ben heel goed bezig. Oké, daar hebben wij, een kistje save point. We gaan eerst naar de save point toe, want ik vertrouw die game niet. Hallo, save point, dank u. Ik vertrouw die game niet. Ik vertrouw haar niet, game. Ja, de free judges graag. De vreejutges. De eigenlijk. Jutges. Jutges. Opslaan is voltooid, dankjewel game. Ik wil daarheen game. Daar hebben we portals voor gold staan, dat is een portal. Daar kunnen wij niet in, want wij zijn geen god. En mensen zijn blazoond. En blessend, denk ik dat. En blessend, ja zoiets. On the plate. Those who seek to be judged must first complete the trials of Erubis. Oké, en de trials of Erubis, dat staat op dat boek. Dat is dus sowieso iets met weet ik veel wat we allemaal moeten doen, een paar dingen in ieder geval. Als we dat doen, dan mogen we er pas langs. Trial 1, the condemned. Fueled by fear, the lost from the world above have nowhere to escape from the sins. Defeat all the lost souls and the minions that determine their fate, okay? The gates are open, omhoog. Oh kijk, alle mensen worden uit de hallo. Oeh, wat een dramatische muziek trouwens. Staff? Ik zag een hand in mijn beeld, oh. Ik zie er nou nog meer. Oh ja, dat zijn die dingen. Dit kan me nog vaag herinneren. Oh ja, we hebben nieuwe attack, hè. Wee! La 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 la, Cyclone of Death. Ik weet niet meer hoe dat ding heet, maar Cyclone of... Uh-oh. Uh-oh.
Uh-oh. Handjes, ga weg. Zo, dat was een zieke combo attack game. God damn. Hier blijf jij. Ja, dat zijn de laatste, die handen. Jee, er is er nog één. Wat zeg ik, er was er nog één. Oh, een boek, alweer. Hetzelfde boek, pagina 2. The Lost. Why do the condemned souls of Hades continue to seek salvation when they are eternally damned? Dat weet ik niet. Kill wandering souls before they are converted into Hades' army. Oh, for fuck's sake. Game, dat was niet lief. Stoute stier. Kut! Zooi. Dat mocht de jongen, die mocht er niet heen. Ga weg, stier. Nee, stier. Nee, jij mocht er niet heen. Stier, laat me met rust. Ik ben even bezig, ja? Hè? Hé, hey, nou mag je doen wat je wil. Hahaha, oh, what the fuck? What the fuck is dat voor corrupte banding game? Kom hier, jij mag niet in de ding lopen. Nee, stier! Tik mij dan tenminste. Ja, goed zo, de goede kant op. Hé, hey, die stier, wat nou, heb ik echt gaan rennen van? Ga dood. Oh, hier, wat een mooie tong heb jij. Hier, ja, een tong is kapot. Minotaur stab. Killing Minotaur this way will always give health orbs, oké. Fuck off. Oh, for fuck's sake. Nee, niet nog weer een. Ik was al klaar met de Minotaur game. Nee. Zo heeft jouw moeder jou niet opgevoed, game. Minotaur. Ah, wel een mooi tongetje moet ik zeggen. Yay, health orbs. Yay, volgende trial. Pagina 3. To enter the gates of Elysium, more than perseverance and strength is required. Step forward to attempt judgment and prove your worth. Destroy everything. Everything? Damn, we create a scene trouwens. Het is helemaal onder bloed. Oh, for fuck's sake. Medusa, ga in je moeder vesten. Haat jou heel hard, Medusa. Ja, Christ, dat is een meisje. Ah, dan ben je ook een meisje trouwens. Hey, nog een Minotaur. Hallo, Minotaur. En even met Medusa bezig. Oh, for fuck's sake. Laat mij met rust, bitch. Nee, game. Ik ben O aan het doen op Medusa. Een driehoekje. Nee. We gaan naar haar trekken. Boobies, trouwens. Oh, for fuck's sake. Nee, game. Ik ben in een... Ja, dat zeg ik. Ik ben in een ding bezig. Oh, ik moest wel even opletten natuurlijk. Boobies. Ah nee, daar dode boobies. Oh jee. Ruthless kill. Minotaur is versteend. Dat is fucking vet trouwens. Dat is super chill. Ga weg. Minotaur, niet zo agressief jij. Jij bent mij iets agressief, vriend. Dat vind ik niet lief. Ga dood. Geef mij HP ook trouwens. Kan ik wel gebruiken. Oké, okay, vuile nieuwe harpies, ga weg. Auw. Zo, eindelijk, de gates are open. Damn, dat duurde lang. Oeh, ze laten de ketting los. By the gods of Olympus and Order of Zeus, we are the three judges. Nou, gefeliciteerd. By the gods of Olympus, for fuck's sake. Ah, for fuck's sake, game.
I love that. Hij is echt aan het loopen. King it falls me to King Minions to make the final decision. Ah, gefeliciteerd. To make my notes. To make my notes. To make my notes. Oh, sweet. Houd je bagus en laat mij spelen, dank u. Ja, the realm of the cloaked in shadow. The realm of the afterlife is not yet ready for you. Beyond the door awaits your destiny. Ja, face die fucking tit. Oh, what the fuck is dat? Uh-oh. Lief zijn game. Oké, die audio lag is wel irritant. Maar ik heb het al vaker gezegd, ik kan er niks aan doen. En de game verder is super leuk om te spelen, dat wel. En we krijgen al een helft van de story mee. Ik loop wel wat in het rond. Er komt helemaal niet goed. Dat duurde lang. Fucking hell game. Dan is die 100% dat duurt nog lang. Die game is echt gewoon laggy in de dingen trouwens. Oeh, wat kunnen we hier doen? Een magnificent statue of a young girl, cast in bronze. Houd je baggers game, ik ben al lang ergens anders. Damn. Kistje. Kistje, kistje, kistje. Oeh, orbs. Nee. Ja, alhoewel het boeit geen zak wat ik pak. Ik heb allebei al, dus don't fucking care. Portal! Wow, dat was interessant. We staan gewoon aan de andere fucking kant. Zelfs de muziek lijkt nu. Wat moeten we doen? Moeten we dat kapot slaan? Oh, we kunnen daar naar boven trouwens. Via een kabel. Maar ik wil weten wat aan de andere kant is. Een boek. Oeh, damn. Waar moeten wij heen, joh? Ik kan alle kanten op, game. The Free Judge is King Minus. I serious en Radamana nog wat. Only they found worthy may pass in the Paris of a. Oké, gefeliciteerd. Zou ik daar op kunnen springen en zou ik het wagen? Vertrouw die game niet helemaal, merk ik zijn. Nee, hier zie. Ik kan er niet eens naartoe springen. Muziek, niet laggy doen, lief zijn. Oh, for fuck's sake. Stop eindelijk inderdaad en ga iets anders doen. Hier kan ik er niet bij. Ik ga niet weten wat je moet doen. Oeh, we kunnen iets in de fik zetten. Oh, god. Minotaur. Burn, Minotaurus, burn! Hallo, buurman. Hé, daar gaan we dan. Hey, ik ben bezig met jouw maat. Jij mag mij nooit killen. Het is echt zo typisch in games trouwens. Als je met iets bezig bent, dan de rest mag je niet aanvallen. Maar wat wel bij dit wel fijn is trouwens. Mispush. Klaar? Ah, arm stiertje toch. Hij is dood. Oeh, damn, we moeten hem gewoon vermoorden. Daar krijgen we Red Orbs voor. Fuck HP. Hey, oh, for fuck's sake. Dan gaat niet dood met die attack. Die fase gaat niet kapot met die attack, maar wel met de heavy. Met de light attack. Kom al, niet meer uit mijn woorden. Fucking great. Misschien had ik die potten bij die blauwe shit nemen. Oeh, portal. Oeh, dat heb je haast niet door, hè, zo'n portal. Ah, dat is niet. We gaan hier naartoe. Wee! Red orbs. Vaas, ga kapot. Dank u. Moeten we hier naartoe? Oh, fuck. Calliope. You're not my daughter. No. But I know who you are. You know of me. Yeah, jij bent Cortana van Master Chief. Playing with toys, playing with toys, great
Show yourself, Hades. Another one of your tricks. As usual, Spartan. You agree. Face me, coward. So wow, dat liep serieus een beetje sink. Soon enough, we will have our time. We'll have our time to play. Okay, dat is mooi, maar ik wil niet via die lijn. Ik wil terug naar die andere portal. Ik weet het al, die andere portal is naar dat die ene kist toe, achter dat hek. Oh, genius. Ik weet alleen niet waar ik heen moet vliegen. Hier en ongeveer hier naartoe, volgens mij. Ja. Gimme portal en gimme items. Hey, portal. Kijk, zie? Dat is die. Dat bedoel ik. Daar ligt ook een noot. Yay, Minotaur Horn. Dat klopt dan niet wat ik de vorige keer zei. Wij missen de feather. Young soul, the fire is the people screaming. I was so scared why didn't father protect us. The judge is saying I have to go now to Elysium and... To Elysium, yeah, Elysium. And then I will have a really nice day. Most of my family, okay, that's good for you. Hey, and handle. What does this button do? Ding. Hey, kijk, save point. Ik save veel, omdat als we doodgaan, dan... Ja, we hebben al een checkpoint daar. Maar... Maakt het niet uit, ik save gewoon veel. Dat het fijn is om veel op te slaan. Ook al duurt het zo fucking lang. En dan gaan we via de kabelbaan zo meteen weer terug. Naar boven. En kijken wat boven te beleven is. Het opslaan is voltooid. Dat is heel fijn, game. Terug via de portal. Hey, portal. Hey, portal. Hey. Hoe gaat het ermee? Zouden er nog meer aankomen zometeen weer? Dat ik ze weer van de lijn af moet slaan? Nee, toch? Hoop ik toch van niet, the game. Goddank. Audio lag is echt irritant in de game. Wee. Potjes. Hier. Pam. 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 Dat ziet er raar uit zo. Alright. A note scrolled by Tortured Soul. He was my responsibility. It was my burden to raise him. Teach him right from wrong. All who get too near him suffer or die. His wife, his child, his brother, and now me. I failed him as a mother, as a human being, a sense of mine to bear. Punish me for his shortcomings and grant my son redemption. Aww. Wat schattig. Dat is fijn, een fakkel hier ingestoken. Waarom bikken ze gewoon niet een stuk eruit en maken ze een fijne doorgang? Goed bezig, game. Goed bezig. Volgens mij weet ik waar dit zo naartoe gaat. Dat wordt heel leuk. Maar, dat gaan we doen in de volgende part. Wat een evil laugh. Oh, wat erg. Ik zie jullie weer in de volgende part in ieder geval. Laters.